de biep naar boerderij. Het is geen graag gezellig hier, dus kom bij mij. Hoi, ik ben Bart. En ik ben Bibi. De binnenbeertjes op een rij. De gigagroenten staan te trappelen. De vierkantjes zijn zo blij. Welkom op de biebaboe, op de biebaboerderij. Welkom op de biebaboe. Fijn dat jullie er weer zijn. Welkom op de Biba boerderij, waar het altijd gezellig is. Nou ja, niet hier op mijn akkertje. Oh, ik weet wat. Ik ga bij Bibi op bezoek. Goedemorgen, Bibi. Goedemorgen, Kieke. Goedemorgen, Viva. Ik dacht, ik ga eens een lekker kopje thee drinken bij Bibi. Nou, ga zitten en neem maar zoveel je wilt. Maar ik moet nu even naar de groentetuin. Oh, moet je weg? Is er iets? Nee, ik had gewoon zin om even te babbelen. Sorry, Viva. Vanmiddag heb ik meer tijd. Maar neem lekker een kopje thee. Tot straks. Aju. Brabbelen, hoor. Huh? Waarover wil je brabbelen? Nou, het is hier heel anders dan op de akker. Ja, natuurlijk, gekkie. Er ligt hier geen zand op de vloer. Er waait hier geen wind. En het regent niet. Of, nou, alleen als de kraan open staat. Nee, ik bedoel, het is hier heel gezellig. Gezellig? Oh, vind je? Nee. Oh. Maar je kan het gezellig maken. Hoe dan? Met tietjes en tatjes en dingetjes en dan, ik weet het niet. Je moet het aan Bibi vragen. Ja. Ik ga bloemen plukken. Kikkerdoei! Hey, hallo, daar zijn we. Misschien nog wel veel meer. Doe mee! Dag en hallo, mevrouw Piba Banaan. Dag, hallo, meneer Piba Beer. Wilt u een kopje thee? Nou, lekker hoor. Nou, alstublieft. Hop, één kopje thee voor u. Mm-hmm. Wilt u er misschien één koekje bij? Nee, dank u wel. Wilt u er misschien twee koekjes bij? Oh, nee hoor, dank u wel. Wilt u er dan misschien drie koekjes bij? Echt niet, dank u wel. Hm, nou ja. Hm. Ik wil er graag vier koekjes bij. Dag, hallo en tot ziens. 1, 2, 3. Kieke heeft me op een idee gebracht. Ja. Ik ga het gezellig maken op mijn akkertje. Hij moet gewoon weg. Oh, oké. Okay. Lukt je nooit. Echt wel? Echt niet. Huh? Oh, oh. De bloemen van Kieke. Makkelijk. Die moet ik snel verstoppen. Maar waar? Knap, hè?
Kiekeboe. Oh. Kiekeboe. Ik schrok niet. Hé! Hey! Die krukjes heeft Bibi toch ook? Oh ja. Oh, oh. Wat toevallig. En die theepot ook? Viva, heb jij die gepikt? Gepikt? Nee, ik heb niets gepikt. Ik heb die geleend van Bibi. Viva, niet jokkenbrokken, hè? Nee. Weet je het zeker? Heel zeker? Okido. Poeh. Je moet er wel wat voor doen om het gezellig te hebben. Arme FIFA. Oh, hey, hoezo? Nou, ik vind het wel een beetje zielig voor hem dat hij altijd op de akker staat. Wij staan toch ook gewoon in de tuin? Ja, maar wij hebben elkaar. Ja, groente houden van gezelschap, ja. Wij wortels zitten altijd in een bosje bij elkaar. Behalve de winterpeen. Die is alleen. Ja, en wat dacht je dan van tomaten? Die zijn het lekkerste aan een trost. Klopt. Precies. Hoe zit dat eigenlijk met boontjes? Nou, die hangen het liefst allemaal een beetje apart. Vind je dat niet erg? Ach, in de winkel liggen we weer bij elkaar. Zullen we eens kijken hoe kinderen samen verstoppertje spelen? Ja, jawel. Kom, laten we gaan. Kom. Filmpje. Dag, kindjes. Hey, kindjes. Hey, kijk nou. Ze rennen allemaal weg. Zijn ze bang voor ons? Nee, snies na snijboon. Dat is nou verstoppertje spelen. Oh, wist ik wel. En dit lieve meisje moet de kindjes zoeken. Waar zijn ze nou? Ja. Oh, die had ik ook gezien, ja. Oh, wat kan ze dat goed. Knap, hoor. Ja, ze heeft heel goede ogen. Ze heeft vast veel worteltjes gegeten. Ja, daar zijn alle kindjes weer. Dag hoor. Kom, dan gaan we ook verstoppertje spelen. Maar je mag niet onder de grond kruipen. Wat ziet mijn akker er anders uit als het gezellig is? Veel, hoe zou ik het zeggen? Gezelliger! Maar toch, nou ja, alleen blijft toch ook maar alleen. Kiekeboe! Oh, kieke. Ben je er alweer? Ja, of tenminste, ja, ik ben er. En dit keer met Bibi. Bibi. Hallo, Viva. Dus het is waar wat Kieke zei. Jij hebt die spulletjes uit de keuken gepakt. Oh, zelfs mijn bloemen. Ja, gepakt, ja. Niet gepikt. Nee, gepakt. Gepakt om... te lenen. Geleend dus. Maar je hebt het niet aan mij gevraagd, Viva. Nee, dat... dat is dan wel weer waar. Je mag niet jokken. Nou, soms dan... Nee, je mag niet jokken. Nee. Nee. Sorry, Kieke. Sorry, Bibi. Ik wou het alleen gezellig maken, maar ik zal alles terugbrengen. Ik wil het niet meer hebben, Viva. Heb je dat begrepen? Ja... Maar het hoeft niet meteen terug. We kunnen best eerst gezellig met z'n drieën een kopje thee drinken. Echt? En babbelen ook? Gezellig? Met appeltaart? Nou, Kieke. Ja, met appeltaart. Oké. Dan ga ik nu thee zetten.
En dan ga ik, dan ga ik, het er nog eens even lekker van nemen. Gezellig. Niemand in de buurt om mee te spelen. Mijn vriendjes zijn er niet. Ik zit me nu al uren te vervelen. En het regent dat het giet. Buiten is het koud en ongezellig. Binnen is het warm maar vreselijk saai. Alleen. Spelen alleen, waar is toch iedereen? Ik kan me wel proberen te verstoppen, maar wat heeft dat nou voor zin? Als er niemand in de buurt is om te zoeken en niemand die me vindt. Dikkertje, dat kan niet in je eentje. Ik zou het wel graag willen, maar ik ben alleen. Wie wil er met me spelen? Is toch iedereen? Kan je mee even stoppertje spelen, Piba? Oh, jullie zijn er. Fijn. Ik kom eraan. wat is het toch heerlijk om bezoek te hebben. En toen sloop ik dichterbij. En ik stond nog dichterbij. En nog dichterbij. En toen, boe! Je had die vogels moeten zien schrikken. Nou, ik stap wel weer eens op. Ja, ik ook. Nu al? Moeten jullie nu al weg? Ik vond het heel leuk, Viva. Dank je wel. En jij, Kieke? Ik ook. Ik ook. Oh, Kieke, wacht. Je bloemen. Hier. Die mag je houden, hoor. Ze zijn voor jou. Echt? Ja, dat is gezellig. Kieke, doei. Doeg. Wauw. Ik had nooit gedacht dat het zo gezellig kon zijn op mijn eigen akkertje. Oh, is het nu alweer afgelopen? Wat vliegt de tijd, hè? Kom, Bibi, dan gaan we zwaaien. Ja! Dit was het, de groetjes tot de volgende keer. Als morgen en de haan kraait, dan zijn we er weer. Met nieuwe avonturen ben jij er dan bij. Tot ziens op de Biba, we zien je op de Biba, de Biba.